En in Venlo kun je de nieuwe tentoonstelling in het Limburgs Museum nu gaan bekijken. Over de Bourgondiërs, die in de late middeleeuwen ook in Limburg hun stempel drukten. Het Limburgs Museum heeft topstukken uit grote musea zoals het Louvre en Versailles in huis weten te halen. Wie waren die echte Bourgondiërs? De hertogen, Philips de Goede, Karel de Stoute, Maria de Rijke, die hier geregeerd hebben. En welke invloed hebben zij op Limburg en op de Limburger uitgeoefend? Wat merken we daar vandaag nog van? Hoewel wij in Limburg de Bourgondiërs graag romantiseren als levensgenieters met een rijk en mooi leven, kijken onze buren over de grens daar heel anders naar. Vooral in Luik hebben de Bourgondiërs een wrange nasmaak achtergelaten. Kijkt men heel anders tegen die Bourgondiërs aan, want in de jaren 1460, 1470 heeft met name Karel de Stoute, Karel de Roekeloze zoals hij zou moeten heten, echt huis gehouden in die contraien. Heeft Luik volledig platgebrand. Heeft ik weet niet hoeveel inwoners, een vijfde deel van de inwoners volgens mij om het leven gebracht. De kunstwerken in de tentoonstelling komen voor een deel uit de eigen collectie, maar ook van veel grote internationale musea. Er zitten objecten bij die nog nooit eerder in Nederland te zien waren. We staan hier bijvoorbeeld bij een vitrine die helemaal aan Margaretha van York gewijd is. En als ik de 3 bruikleengevers hier al noem, het Louvre, de Domschatz Aken en de Koninklijke Bibliotheek van België, dan hebben we toch echt al hele mooie bruiklenen van goede bruikleengevers, goede partners ook in huis. Dus dat zij zoveel vertrouwen in dit project hebben, is een ontzettend groot compliment. Wat hoop je dat de mensen zeg maar, hier vooral van opsteken en dan bijvoorbeeld vervolgens weer mee naar huis nemen? Wat ik vooral hoop is dat mensen doorkrijgen dat Limburg, ondanks dat het slechts een grensregio was, niet onbelangrijk of oninteressant was. En dat er een heel complexe geschiedenis hier heeft afgespeeld, maar wel eentje die echt tekenend is geweest voor hoe wij vandaag met elkaar leven en voor hoe wij als Limburgers zijn.